We hebben als Opera Today al vaker een hommage gegeven aan de muziek uit de barok en de barokopera. Maar het werd eigenlijk tijd om eens een goede hommage te geven aan ook het spektakel wat die opera's waren. Het waren echt de spektakels van hun tijd. En er vlogen goden door de lucht, getrokken, in koetsen getrokken door draken. Er vonden decorwisselingen plaats waarin we seconden van het paleis naar een bos gingen. Er waren geluidseffecten waar 1,5 kilometer verder in de stad hoorde men de kanonnen van het theater klinken. Nou, het werd tijd om eens daar heel erg de aandacht op te richten. En ook omdat we heel erg graag ooit eens met circus een voorstelling wilden maken. En het leek ons dat al die theatertechnieken die zo fascinerend zijn, daar heel goed mee verteld konden worden en getoond konden worden. En we hebben toen een enorme research opgezet. We hebben eigenlijk heel veel muziek bekeken. We hebben de theatertechnieken van die tijd bestudeerd. Ook het historisch acteren, hoe de decors eruit zagen. En eigenlijk we hebben alle regels geleerd van over hoe ze toen opera maakten. En we hebben het helemaal uit elkaar gehaald, het genre. We hebben onze eigen regels eigenlijk er weer aan toegevoegd. En we hebben het weer helemaal opnieuw in elkaar gezet. En daarmee maken we deze voorstelling die echt een verhaal vertelt. Geïnspireerd eigenlijk door de emoties die in die muziek worden uitgedrukt in die tijd. Furieus soms tot diep melancholisch. En we vertellen het verhaal van eigenlijk ook, niet onbelangrijk voor deze tijd, een verhaal over wraak en hoe kom je eruit. And of course that had to be with the music from Händel. When we say Händel, most people think about one thing, the Hallelujah in the Messiah, oratorio, a choir piece. But Händel was first and foremost an opera composer, a dramatic composer, somebody that transformed forever how music and drama came together. Händel was a true European man. He was born in Germany, but trained in Italy and made most of his career in London. And also he was very influenced by the French style. So when we hear his music, we hear French overtures, Italian arias, and the structure coming from his German background. He really created this new way where history and stories and music and libretto came together in a dramatic way that was never there before. Almost like a 18th century Netflix series. En je ziet op het toneel een apocalyptische wereld van 2 goden die al honderden jaren met elkaar in gevecht zijn. En wraak op wraak. En op een gegeven moment komt er uit het niets een circusgroep binnen. En dan verandert alles. For our production of the Opera Circus, we are taking music from Händel's Italian opera repertoire, but also from his English oratorios and many of his chamber pieces. All of this music represents a huge variety of emotions, of colors, of expressions. The Opera Circus is one of the most unique opportunities for us to take apart what we know of as the traditional format of circus. However, it's coming from the entire inspiration of circus as spectacle. Handel himself was the master of spectacle, so it is an absolute honor to be able to take the genre of circus and its aspect of spectacle and take apart the format from which we know it, to be able to surprise an audience and surprise ourselves in how this can feed into the music as well as the opera on stage. And it has been an absolute joy to be able to really work in an integrated way with opera and circus without having any sort of hierarchy in the space, and to allow this to be done within the very detailed and dramatic scenario provided by Serge has also been an absolute joy to be able to really delve into what is the layer where circus can be the motivational drive in certain places and how this can actually become the beating heart and one of the organs of what we're looking at on stage. We are working in this production together with the Netherlands Bach Society, which is one of the oldest and most inspiring early music ensembles of the present moment. Together with them, we have in the past brought to life the music of Vivaldi and Bach. And now we needed to have this piece with the music of Händel. To put together the incredible specialism, original early music sound, precision, with a very up-to-date and contemporary presentation on stage. De afgelopen jaren hebben we met Opera Today 2 voorstellingen gedaan waarin het slecht afloopt.
J.S. Bach, de Apocalypse en La Révolution de Carmen, waarin we in beide voorstellingen zien de verdeeldheid en de polarisatie tussen mensen. Daarom hadden we nu behoefte aan een voorstelling waarin het goed afloopt, waarin we hoop zien, waarin we optimisme en vertrouwen zien in plaats van wantrouwen. Dus fantastische muziek van Händel, uitgevoerd door de Bachvereniging en geweldige solisten. Barokspektakel, uitgevoerd door echt de fine fleur van circusartiesten uit meerdere landen uit Europa. En dan ook nog een verhaal wat goed lijkt te gaan aflopen. The Opera Circus. The Opera Circus. So, the Opera Circus. Dus daarom die Opera Circus.